De Bouwagenda podcast. Welkom bij deze podcast van de Bouwagenda over leiderschap. 3 jaar geleden is de Bouwagenda opgericht om ervoor te zorgen dat de doelen van het Klimaatakkoord van Parijs in de gebouwde omgeving gehaald gaan worden in 2050. Dat vraagt wel om een revolutionair andere aanpak, want om daar te komen moeten we 1000 woningen per dag gaan verduurzamen. En hoe komen we daar? De afgelopen 3 jaar heeft de Bouwagenda hard gewerkt om de condities daarvoor op orde te brengen. Innovatie staat op de kaart, er is veel geld beschikbaar gekomen om daarin te investeren, de bouw praat mee in Den Haag en we maken eerste stappen op het gebied van anders aanbesteden, zoals in de renovatieversneller, maar ook op het gebied van bruggen en sluizen. De Bouwagenda staat nu voor haar laatste jaar en de vraag is, blijft de trein vanzelf rijden met al deze condities op orde? Etty Schippers, directeur van de Bouwagenda, denkt dat er nog iets extra's nodig is. Het vraagt namelijk om doorzetten en om leiderschap. In deze podcastserie gaat zij op zoek naar wat dit precies moet zijn. In onze vorige podcast spraken we met Rob van Wingerden over innovatie in de bouw en de rol van het grote bedrijfsleven daarbinnen. Hij deed toen de suggestie om ook aan overheidszijde te gaan onderzoeken waarom zij doen wat ze doen. Dat bleek nog best lastig, om iemand te vinden die heel open daarover zou kunnen praten. Maar we hebben iemand gevonden, iemand die met pensioen is en daardoor vrij uit kan praten. Het is Kees Buys geworden. Kees heeft aan alle kanten van de bouw gewerkt. Bij kennisinstellingen, bij grote aannemers en aan de kant van de overheid. In zijn laatste rol als strategisch adviseur bij de gemeente Rotterdam gaf hij vorm aan het zogenaamde Open MKB-convenant. Kees is opgeleid als funderingsman. En als ik dat als gamma wat breder mag trekken, zie ik dat ook terug in het gesprek. Kees praat over de fundamenten van een goed samenwerkende sector die in staat is tot innoveren. Een mooi citaat vond ik: je moet om goed te kunnen samenwerken bruggen bouwen over elkaars onzekerheid. Dit is ook een onderstreping van de titel en de boodschap van het boek De meeste mensen deugen van Rutger Bregman. Die uitspraak zouden we volgens Kees moeten omarmen als tegenwicht tegen het cynisme dat soms zo onder de oppervlakte zit in onze sector. Het is een kritisch, maar ook blijmoedig gesprek geworden. Ja, Kees, en jij hebt dus de andere podcast geluisterd, dus je weet een beetje wat het... Ik heb hier de aantekeningen ervan. Dus... Wat goed. Maar ik dacht eigenlijk misschien nog wel ook even te beginnen voor onze luisteraars, dat jij misschien ook nog kort iets over jezelf kan vertellen. Ja. Goed, ik ben natuurlijk nu met pensioen. Dat moet je even goed realiseren. Dus ik sta voor een deel buiten. En in mijn professionele carrière ben ik een funderingsman. Dus ik ben een geotechneut. Dat is eigenlijk het grootste risico van de bouw. Hè. De bodem, de ondergrond, de fundering. Dat is dus vaak een groot probleem. Vaak een te weinig onderzocht probleem ook. Dat is in ieder geval mijn vakgebied, mijn inhoudelijke vakgebied. En dat heb ik uitgeoefend bij Deltares, bij Shell, bij de Hollandse Betongroep, havenbedrijf Rotterdam en bij de gemeentewerk Rotterdam. En voor lieverlee ben ik ook geëvolueerd in mijn carrière naar strategisch adviseur, begeleider van innovaties. Op een dienstbare manier te kijken of je veranderingen binnen en buiten, maar vooral buiten de stad Rotterdam, vorm kan geven. Dat is wat mijn rol geweest is. En dat ik allerlei mensen moest helpen, of het aan de bouwcampus is, of de bouwagenda voor een klein beetje, zeg maar. Of Visie, of Nobis, of allerlei stichtingen waar ik in bestuur gezeten heb, om te helpen innovaties voor elkaar te krijgen. Dat is de rol die ik gespeeld heb. Toen ik die beide podcasts van mijn voorgangers, van Bernard Wintjes, heel leuk, en ook van Rob van Wingerden hoorde, complimenten daarvoor, dacht ik meteen aan de winnaar van de NS Publieksprijs. En dat is namelijk Rutger Bregman met het boek De meeste mensen deugen. Ja. En dat vind ik wel heel belangrijk om te zeggen. Dat geldt voor de bouwmensen ook. De meeste mensen deugen. Die doen goed werk. Dus al het goede werk, daar noemen wij nooit over. We noemen allemaal problemen. En we vergeten de trots van elke dag. Waarin mensen op straat, in de omgeving van je eigen huis, in iedere dorp en stad, bezig zijn met het bouwen. Of het nou onderhoud of nieuwbouw is. Of het een wegaanlegging is of een huis bouwen is. Dat vergeten we gewoon. Mensen die daar voldoening in hebben.
die daar betekenis aan ontlenen. Dat vind ik wel heel belangrijk, want leiderschap krijg je alleen maar volgens mij als je die trots en die uitstraalt voor datgene, voor die mensen die je hebt. Want als wij zouden zeggen tegen die mensen, wat ik zeker niet zal doen, dat ze alles verkeerd doen, dan wenden ze zich terecht van mij af. Dan zeggen ze aan die buis, daar hebben, voor zover ze er al lak aan hebben, zeg maar, hebben ze helemaal geen oren naar. Dus respect voor vakmanschap, aandacht voor mensen, dat is voor mij in ieder geval heel belangrijk. En als je dan ook kijkt, is er iemand waarvan jij dan ook zegt, ja, dat is de leider of een leider waarvan ik dan denk, ja, die doet dat goed? Ik heb daar geen leiders voor. We hebben niet meer van die standbeeldleiders zoals we die vroeger hadden. Die hebben we niet meer. Er zijn teams nu die samen moeten werken. Moderne leiders zijn mensen die beseffen dat ze andere mensen voor andere taken nodig hebben. Taken die ze zelf niet zo goed kunnen. Ja, dat vind ik wel een mooie. Dus dat je als leider ook moet weten wat je dus inderdaad wat je goed kan, maar ook wat je niet zo goed kan. En daar ook andere mensen voor. En als je nou ook zegt van, eigenlijk is leiderschap ook praten vanuit trots. En vanuit die trots misschien dan ook wel zeggen, oké, en wat zouden we dan nog als stapje extra willen? Hè? Want het is vaak natuurlijk ook interessant om te kijken, wat kan er nou nog beter? Er is een groot verschil of je vraagt, wat kan er nog beter? Hè? Ja. Onmiddellijk, of wat kan er op termijn beter? Dus welke visie heb je? Ja. Dan gaat het er ook over, waar begin je dan? Waar begin je met het nadenken? Begin je nou vanaf nu, vandaag te denken, of weet je waar je vandaan komt? Weet wat er achter je ligt, wat er achter je ook misgegaan is? Ja. Laten we zo zeggen, de overaandacht aan concurrentie in de bouw, hè, we hebben het vaak over concurrenten. De meeste bouwcollega's, aannemers, zeg maar, zijn collega's van elkaar. Dat vinden ze zelf ook. Ze vinden ook dat ze elkaar af en toe in competitie ontmoeten als ze ergens een werk moeten veroveren. Maar over het algemeen zijn het collega's van elkaar. Daarom vormen ze samen ook Bouwend Nederland. Als collega's. Niet als concurrenten, maar als collega's. Ja. En het kunnen variëren tussen je rol als van concurrent, waar je een sportieve competitie aangaat met elkaar, wat je in aanbesteden moet doen, en het zijn van collega, waar je kennis in deelt, waar je ervaring in deelt, dat is datgene wat je natuurlijk zou moeten doen. Dat deden wij vroeger wel, dat doen wij nu steeds minder. En wat is daar de reden voor, dat het steeds minder gebeurt? Ik denk dat de verleiding van de opdrachtgever en de samenwerkende opdrachtgevers die elkaar ook soms als concurrenten zien, je zou het niet zeggen, maar toch is het zo, dat die opdrachtgevers dat gezamenlijk belang niet helemaal scherp hebben. Ja, we kwamen er net al een beetje op. Hè. Het lijkt wel eens, ik was niet zo lang geleden nog een keer, toen het nog even mocht van de zomer, bij een bijeenkomst over bruggen en sluizen. En daar waren dan mensen van de markt en opdrachtgevers. En toen zei iemand, een van de subtop van een van de grote aannemers, het probleem is toch wel dat we op elkaar wachten. Dus we verwachten, de opdrachtgever wacht op de markt, want die moet eerst zich vertellen wat de innovaties zijn, waar die mee bezig is en andersom ook. En van vertel mij nou maar wat ik moet doen, dan ga ik dat wel doen, hè, als markt. Is dat ook iets wat jij herkent? Nou, dat is steeds meer het geval geworden. Laten we zeggen, in de tijd dat SBR, Stichting Bouwresearch, bestond, de tijd dat CUR bestond, COPIS, coöperatief onderzoek programmerende instellingen, waarin de top van bouwbedrijven en de top van opdrachtgever Nederland samenwerkte, zeg maar, om nieuwe vragen te stellen. En te zeggen, ja, ik heb een vraag, maar die vraag aarzel ik enorm bij. Ik weet niet precies wat die vraag is, ik weet niet waar die precies toe leidt. Laten we samen op een pre-competitieve manier onderzoeken wat die vraag eigenlijk precies betekent. En laten we dan ook hutje bij mutje leggen, geld bij elkaar leggen op topniveau, want het lijkt toch strategisch te zijn. Daarmee helpen wij de bouw in Nederland verder op. Daarmee kunnen wij onzekerheid die we dan hebben bij het stellen van die vraag maken tot voorschrift of tot werkwijze of tot wat dan ook. En dan betekent dat we elkaar voor elkaar een brug bouwen om over die onzekerheid te komen. En op die manier de bouwsector, of in ieder geval het bouwproject, of de bouwwijze, of
materiaal naar een hoger niveau brengen. En op een of andere manier is die gevoel van collegialiteit en dat samenwerkingsverband tussen opdrachtgever en opdrachtnemer geërodeerd. Er is geen investeerder meer of geen incubator meer, geen starter meer om dat voor elkaar te krijgen. En ik heb dat zien wegeroderen, zeg maar, in de afgelopen 20 jaar. En ja. het is heel erg jammer dat die infrastructuur weg is. En je kan niet zomaar straffeloos allerlei dingen slopen. Is wel gebeurd. En waarom is het gesloopt? Nou ja, wij zijn langzamerhand in een, of we dat nou willen of niet, in een Anglo-Saxisch model terechtgekomen. Waarin wij na de bouwfraude nog een keer behoorlijk, bouwaffaire moet ik zeggen, waarin we nogal behoorlijk overreacted naar elkaar geweest zijn. We hebben behoorlijk gereageerd op elkaar. Dus men heeft gezegd, wij willen niets meer samen met de uitvoerende bedrijven. En de uitvoerende bedrijven zeggen, wij willen helemaal niet meer aan tafel zitten met opdrachtgevers. Vervolgens hebben we de grote bouwbedrijven gezegd van, wij hebben volop kennis, wij kunnen dat wel. Geef al het werk maar aan ons. En de afgelopen weken stond in de NRC een enorm krantartikel waarin de CEO's van grote bouwbedrijven zeiden dat we toch wel een beetje doorgeschoten zijn. Maar als je dat vervolgens zijn effect heeft in de infrastructuur van kennis en de infrastructuur van samenwerking, niet alleen op CEO-niveau, maar daar waar het geld verdiend wordt, op de werkvloer namelijk, ja, is dat wel treurig. En moet je dat in eerste instantie onder ogen willen zien als sector? Om te zeggen van, oké, dan moeten we daar iets aan gaan doen. Dan moeten we dat weer herstellen. Want het niet hebben van een pre-competitieve kennisinfrastructuur voor een versplinterde sector, voor een versplinterde bouwsector, is dramatisch. Want dan, je kan wel één bedrijf verderop helpen, maar je kan niet 10.000 bedrijven verderop helpen. Dat gaat niet. Dus je hebt een kennisinfrastructuur nodig waarin de kennis gedeeld wordt. Pre-competitief. Nou zegt BTIC natuurlijk inderdaad dat wel te willen gaan doen. Hè? Dus ja. Als dat toch, daar zie je dat overheid, ook een aantal opdrachtgevers zitten er natuurlijk ook in. De corporaties, Rijkswaterstaat is betrokken. De kennisinstellingen zijn betrokken. Wat zou jij hen dan ook aanraden om mee te beginnen of om de volgende stap te zetten? Goed, ik praat nu als iemand die uit de sector is. Ik zeg het maar even nog maar een keer, want ik heb de wijsheid absoluut niet in pacht. Maar ik kan me wel realiseren dat de afstandelijkheid is wel heel erg groot. Dus je kan er wel een leuke BITC hebben in Delft. Ja. Staat hij nog niet in Eindhoven? Staat hij nog niet in Twente? Nee. Is die afstand ook mentaal voor mensen die daar werken? En de mensen die gewoon normaal aan het werk zijn in een gemeente of in een klein MKB-bedrijf, is die afstand heel erg groot. Ja. En kunnen ze daar iets aan doen? Of is dat ook een gegeven? Moet je het dus ook in de regio? Nu is het een gegeven. Maar als bouwsector, als Bouw in Nederland, als opdrachtgeversforum, als opdrachtgevers met elkaar, zou je er wel iets aan, als VNG, zou je er wel iets aan moeten doen? Ja. Zou je moeten zeggen, ja, dat die laag zijn we kwijt. We missen die kennis. Die de transitie en de klimaatverandering van ons vragen. Er komen nieuwe vragen op ons af die wij nog niet kennen. Dus we hebben dan wel het vertrouwen nodig als wij maatjes zijn van elkaar. En laat iemand maar een vraag stellen, dan gaan we die oplossen. Daar kunnen we nog wel lol in hebben ook. Hè?
Ja. Maar het gaat er dan wel over dat je in eerste instantie met elkaar wil of wenst samen te werken. Dat jij mijn nare eigenschappen aanvaardt, die ik ook heb. Hè? Ja. Dat je die accepteert en dat je zegt dat is toch een goede basis om samen te werken. Ja. Het zijn ook van die uitspraken, hè, maar alleen ga je sneller, maar samen kom je verder. Dat soort dingen. Dat je dus ook de vragen waar wij steeds meer mee te maken krijgen, ook zo zijn dat je die niet in je eentje kan beantwoorden. Niet als opdrachtgever en niet als bedrijf eigenlijk. Ja, maar dat er ook werkelijk interesse is van opdracht. Ik heb het in Rotterdam nog steeds niet ervaren overigens. Hè. De Rotterdam, echt interesse. Ben ik nou echt geïnteresseerd in jou? Hè? Ja. Ben ik nou als opdrachtgevende partij in Rotterdam echt geïnteresseerd in een MKB-bedrijf? Ja. Wat maak je nou precies? Welke problemen heb je nou elke dag? En een van de grootste ervaringen die men in Rotterdam had, was dat het niet ging bij een MKB-bedrijf om direct winst. Het ging niet om direct winst, maar om continuïteit. Dus het gaat in eerste instantie om continuïteitsondernemerschap. Ja. Dat is, en dan vervolgens, ja, dan komt er toch een ander beeld. Dan gaat het namelijk erover van hoe kan ik dan slim ingezet mijn talent inzetten rondom de stad Rotterdam. Ja. Maar echt belangstelling hebben, dat staat ook in het McKinsey-rapport voor Rijkswaterstaat. Echt belangstelling hebben voor de andere kant, voor de ondernemer. En weten wat daar omgaat, wat daar speelt. Welke specifieke, welke bijzondere belangen er zijn. Daar werkelijk jezelf in willen verdiepen. Mm-hmm. En dan compassie te hebben met datgene wat de ander denkt. Hè. Een soort Confuciaans denken over hoe de ander denkt. Hè, wat de ander. Dus dat je weet wat de ander wil, ja. dat lijkt me essentieel. En dat lijkt me ook essentieel om tot goede samenwerking te komen. En dat lijkt me ook essentieel om samenwerking in het routinematige segment goed voor elkaar te krijgen. Ja, want kun je daar iets meer over vertellen over het MKB-convenant in Rotterdam? Van voor de mensen die dat niet precies weten wat het is, wat de kern is en waarom jij daar ook een van de founding fathers van bent? Nou, samen met Albert Martinez, die daar de voortrekker van is, hebben wij gezegd tegen elkaar in eerste instantie in 2003. Het zou toch goed zijn als MKB-bedrijven meer als collega's met elkaar zouden optrekken in de regio dan als concurrenten. Want het is toch belangrijk dat ze aan het goede loket hun mensen in Rotterdam laten komen, namelijk het loket waar werk uitgegeven wordt en niet aan het loket waar werkloosheidsuitkeringen terechtkomen. Hè. Dat lijkt mij niet verstandig. Dus als we dat nou met elkaar eerst eens doen en beproeven, en als we dat nou eens een aantal keren proberen aan tafel om eens met elkaar te praten, dan ontstaat er een wereld waarin wij gezegd hebben, Albert aan zijn collega's, zullen wij een convenant voorleggen aan de stad Rotterdam, met als beeld van Rotterdam, jullie zijn ons een belangrijke opdrachtgever, zouden jullie ons willen helpen onze processen te verbeteren? En dat hebben ze gedaan aan Rotterdam. En vervolgens zei Rotterdam heel graag ja. Dus Rotterdam zei, toen zeiden de aannemers tegen Rotterdam, maar wij zien ook wel wat fouten bij jullie. Ja. Zou je het goed vinden als wij ook eens wat vertellen over de manier waarop jullie het werk in de markt zetten? En Rotterdam zei, ik kon natuurlijk niet anders ja zeggen. Dus zo ontstond er een convenant tussen Rotterdam en MKB-bedrijven. Om in doende projecten, dus in werkelijke projecten, dus niet ja. alleen maar met academisch geleuter, zeg maar, zoals ik ja. dat altijd doe, hè, maar gewoon in werk, hè, gewoon aan de ja. slag gaan, om fouten te maken en van elkaar te leren. Ja. In eerste instantie om de verspilling in bouwprojecten, in routinematige projecten te voorkomen of te vermijden. In tweede instantie om toegevoegde waarde te verhogen door innovatiekracht te verbeteren. In derde instantie, wij spreken om van meer en meer van elkaar te leren. Dus tot een lerend arrangement te komen. Dus op die manier ontstaat er een convenant wat je niet moet uitsluiten. Zeg. Je moet andere partijen daar niet voor uitsluiten. Dus andere partijen zijn welkom, ook andere uitvoerende partijen. En daarom is het een open convenant. Een open MKB-convenant. En ik denk dat Rotterdam, als Rotterdam daar handig mee omgaat. En het grootste probleem is niet de MKB-bedrijven, maar het grootste probleem is Rotterdam zelf. Want Rotterdam zelf heeft het meeste, in je hoofd heb je een bepaald beeld van een aannemer. En dat beeld van een aannemer, als het helemaal in je hoofd zit en je hebt daar een verkeerd beeld bij, is het heel moeilijk te corrigeren.
En dat is... Ja, is het dan denk je ook... want jij bent ook wel vanuit, vanuit Rotterdam degene geweest die gezegd heeft... hier moeten we inderdaad iets mee willen met dat aanbod van Albert. Dat moeten we aannemen en we moeten ook kritisch naar onszelf durven kijken. Of we moeten ons ook verdiepen in de andere kant. Komt dat denk je ook omdat jij ook zelf aan die andere kant hebt gezeten? Ook al is het dan niet bij de MKB-bedrijven, dat je dat dus beter... zag? Of zit daar ook iets van? Nou kijk, ik ben begonnen met het, niet voor niets met het stellen van, van het boek van NS Publieksprijs, hè? De meeste mensen deugen. Van Rutger Bregman. Dat boek heb ik ook gelezen. En als je zo kijkt naar de wereld, dan deugen de meeste mensen bij de aannemer en dan deugen de meeste mensen bij de opdrachtgever. Ja. Het gaat dus niet om datgene wat zij willen, wat zij mentaal willen. Ze willen allemaal het goede. De meeste mensen deugen. Ja. Natuurlijk zijn er aan de aannemerskant als aan de opdrachtgevende kant mensen bij die dat niet altijd even goed weten uit te drukken en in ieder geval niet in praktijk te brengen. Dus dan gaat het dingen fout. Maar dat is aan de opdrachtgeverskant zo en dat is aan de opdrachtnemerskant zo. Als ik nou mezelf ga richten in al mijn regelgeving op die paar mensen die niet deugen, dan veroorzaak ik een probleem waar de bouwsector mee te maken heeft. Gaan we namelijk allemaal regels maken? Gaan we die regels op nalevingswereld, gaan we die nakomen? Dan ga ik zeggen van, jij hebt die regel overtreden, dus ik ga jou straffen. En daarmee help je de sector omlaag. Dus we moeten van een nalevingsstrategie naar een stimuleringsstrategie. Een strategie waarin je mensen zegt, goed gedaan jochie, goed gedaan meisje, stap je erbij. Kom op, dat kan beter. Dat moet dan anders kunnen. Dan kunnen we toch met z'n drieën anders. En dan moet er bepaalde blijmoedigheid zitten met de titel van het boek De meeste mensen deugen. Dus die blijmoedigheid moet je vasthouden. En je moet je niet laten klein krijgen door het cynisme van de sector. Nee, maar dat is ook wel een mooie. Je moet dus ook niet daarin meegaan dan. In dat moet je niet doen. Het cynisme wat er daarvan, weet je, het heeft toch geen zin, zie je nou wel. Ik bedoel, hoe vaak wij dat als bouwagenda ook hebben gehoord, zo werkt het nou eenmaal niet, dan wel, dat soort, het zit wel ergens vrij snel onder de oppervlakte, dat cynisme. Ja. En dat is een enorme straf voor degene die cynisch is, hè? Dat cynisme is een straf. Ja, en Rob van Wingerden die gaf in zijn podcast natuurlijk ook wel wat redenen over waarom inderdaad de sector is zoals die is. Zou jij ook nog iets kunnen zeggen over waarom de overheid is zoals die is? Om daar ook een beetje dus achtergrond bij de mensen die vooral in het bedrijfsleven zitten, die denken, ja, maar waarom... Is er inderdaad ook wantrouwen of wat als je in zo'n gemeente zit, wat is dan eigenlijk je werkelijkheid, waarom je doet wat je doet? Onder hetzelfde hoofdstuk van de meeste mensen deugen, die deugen ook, de meeste mensen bij de overheid deugen dus ook, hè? Dat zeg ik helemaal. Maar het is wel, dus ook daar zitten heel veel mensen bij met hele goede wil, maar... Heel veel overheden, of het nou lokaal, of het nou een dorp als Barendrecht is, of Rotterdam, of waar het ook is. Die zitten, die ambtenaren, publieke dienstverleners, zitten geklemd tussen aan de ene kant het bestuur, waar politiek en macht zit. En aan de andere kant zit de markt. En verderop ergens zit nog de burger. En dan is het vaak zo dat, ja, hoe ga je dan, welke regelstructuur, welke politieke afrekeningscultuur, Hoe zit je nou precies in het geheel om te kunnen veranderen, om werkelijk aan vernieuwende stappen te nemen? Mag ik dat wel? Kan ik dat wel? Met mijn karakter ben ik dan wel iemand die daarop aansluit? Lukt me dat wel? Word ik beloond of word ik gestraft? Als ik één regeltje overtreed, is dat nu niet heel erg gevaarlijk voor me, voor mijn toekomst, voor mijn carrière? Dat... Ook ditzelfde fenomeen zit er trouwens ook bij grote bouwbedrijven ook. Hè? Want daar heeft de macht van een CEO is toch maar heel erg beperkt. Ze hebben dan een behoorlijke betekenis in een grote organisatie. Ze hebben een enorme verantwoordelijkheid.
Maar het is niet, het is toch ook, zij hebben ook een bepaalde frustratie van hoe zij met een volgende echelon in de organisatie omgaan. Dat is voor hen ook de bedrijven van politiek. Ja. Ja, daar vertelde Rob natuurlijk ook iets wel over van de druk die er is om meer te kijken, ook naar korte termijn vanwege aandeelhoudersvergaderingen en de druk die daarop zit, dan ook inderdaad, en de waan van de dag die daar vandaan komt, versus de lange termijn dingen waar het hier eigenlijk over gaat. Nou, je ziet de verschil tussen BAM en Heijmans, zeg maar, die beursgenoteerde ondernemingen zijn. Ja. En bedrijven als Dura en Ballast Nederland bijvoorbeeld, of KWS, die anders gefinancierd zijn. Dat verschil kun je gewoon zien. Als klant ook. En daar letten heel veel mensen niet op, omdat ze meestal niet geïnteresseerd zijn in die grote bouwbedrijven. Het zijn gewoon aannemers. Nee, het is niet gewoon een aannemer. Het zijn fantastische bedrijven met een heel veel deskundigheid, maar die reageren op een bepaalde manier. En als je daar niet geïnteresseerd in bent, eigenlijk moet je er geen zaken mee doen dan. Hè? Dus dan ben je namelijk ongeschikt om zaken te doen met dat type bedrijven. En wat is als jij dan ook kijkt, hè, want je zegt inderdaad, die interesse moet je ook aan de ambtelijke kant eigenlijk hebben. Wat was voor jou ook een mooie eye-opener toen je dus inderdaad ging verdiepen? Want jij bent je wel gaan verdiepen in die MKB-bedrijven en in hoe ze werken en wat ze voor je kunnen betekenen. Nou kijk, ik heb wel geleerd, toen ik bij HBG werkte, heb ik de voorloop van de BAM, hebben ze mij een keer sommetjes gemaakt hoe het zat met de toegevoegde waarde in de leveringsketen. Wie levert nu wat toe en hoe wordt die in zijn rendement gehonoreerd? En dat is de coördinerende grote bouwer, toen de tijd, ik praat inmiddels over ruim 20 jaar geleden, had HBG een negatieve bijdrage, zeg maar, over de winst die ze uitgekeerd kregen. Ze hadden een negatieve waardetoevoeging op het product wat ze leverden. En de grootste leverancier, de grootste waardetoevoeger was de leverancier van deurklinken, deuren, kozijnen, dat was de grootste leverancier. Maar die kreeg het minste rendement. Dus, zo gek, hè? Ja. Ja, dat is een kwestie van onderhandelen. Ja. Dus als je dan praat over aanbestedingsbeleid en aanbestedingsvormen en samenwerkingsvormen, dan wordt er vaak gekeken naar de opdrachtgever-opdrachtnemer relatie. Maar nog interessanter is het de wijze waarop een groot bouwbedrijf inkoopt. Want de inkoopwijze is lang niet zo geavanceerd als datgene wat ze verwachten van Rijkswaterstaat. Echt niet. En we hebben wel een IERA-akkoord gesloten met elkaar, maar de naleving van het IERA-akkoord is heel erg. Daar geloof ik niks van. Kan je daar dus inderdaad dan ook vanuit overheidskant op iets in betekenen? Of is dat een cultuur in de keten waar je iets aan moet veranderen? Nou kijk, ik ben nu met pensioen en ik vertel het nu gewoon. Ik vind dat de toeleveranciers over het algemeen buitenschot blijven. Veel te ver van de keten staan. En te weinig beloond worden, zeg maar, voor datgene wat ze toeleveren. Of in ieder geval, er is geen zicht op. En zeker niet bij de opdrachtgever. En dat is heel erg onhandig. De opdrachtgever hoort gewoon te weten, te kennen, te weten waar ze spullen vandaan komen. Ja. Dus dat betekent niet, het is niet alleen maar formuliertjes invullen. Het is ook gewoon je schaats onderbinden of je auto pakken of je trein, de trein pakken of de bus of de fiets en gaan kijken hoe je spullen gemaakt worden. Dus ook in de fabriek kijken en weten wat er speelt. Ja. En dat zie je weinig. Dit volgens mij ook inderdaad te vertellen met op mijn vraag van wat was nou, wat, waar was je nou positief verrast over toen jij ging kijken? Toen je inderdaad in de auto sprong en ging kijken. Ik ben bij een rioolbuizenbedrijf geweest in Nijmegen. En die had een heel ander type onderneming dan een bedrijf in Oosterhout. Heel andere financieringsstructuur, heel andere manier van denken, heel andere fabriek ook. Heel andere de manier van omgaan met personeel, hoe gaan zij nou met personeel om? De kwaliteitscontrole was anders en dan kwamen we allebei dezelfde en ze deden bij ons mee voor hetzelfde contract met dezelfde type buizen. Dus het zijn dus dat soort dingen waar je ook als je naar duurzaamheid zou willen, dat je daar ook naar moet kijken. Je moet ook kijken diep in de keten wat er aan de hand is. Ja, dat is ook wel een van de dingen die sommige mensen dan zeggen als we nu naar meer circulariteit toe willen. Hè, dat je dan toch wel ook als opdrachtgever gaat stimuleren. Ook al weten we nu nog niet precies de meetmethodes en hoe dat allemaal tot achter de komma in elkaar zit. Maar dat je toch wel gaat kijken
ja, degene die dan toch de minste CO2-last in zijn materiaal heeft zitten, dat die daarvoor ook op de een of andere manier beloond wordt in mijn aanbesteding dan als opdrachtgever. Maar dat vraagt wel veel van die opdrachtgever ook om dat uit te gaan vragen. Ja, het is een moeilijkere vraag. Je moet nadenken dan. Ja. Maakt het misschien ook wel weer leuker, toch? Ja, dat vind ik vind het leuk. Ik vind het leuker dat je mij vraagt om na te denken dan dat ik geld moet tellen. Er wordt nu natuurlijk ook wel een beetje gezegd dat het Rijk eigenlijk ook onvoldoende kennis heeft goed die uitvoering te doen dan wel om goed opdrachtgever te zijn. Nou zat jij natuurlijk op het laatst bij Rotterdam. Is dat ook iets wat dus kennis hebben naast gewoon op pad gaan? Maar is dat ook iets wat bij gemeenten ook speelde, de gebrek aan kennis? Ja. Kijk, ik mocht dan dicht bij de directeur van het ingenieursbureau werken. Ik was niet de directeur, maar ik mocht er dichtbij werken. En er kwam een nieuwe directeur bij ons. En ik heb hem toen gewezen op een blauw-wit schildje bij de voordeur van het ingenieursbureau. Hij zegt, hoezo, welke onzin, een blauw-wit schildje. Ik zeg, ja kijk, dat is een schildje van een monument. Want wij zijn nou het laatste grote publieke ingenieursbureau van Nederland, gebied van infrabouw. De rest is allemaal weg. Ja. Amsterdam was opnieuw nieuw aan het opbouwen. Dus het gaat erover dat je kennis houdt. Kennis houdt aan de kant van de opdrachtgever. Ja. Voor datzelfde doel ben ik bij Leendert Bouter geweest. In 2005. Om ervoor te pleiten dat de bouwdienst maar niet opgeheven zou worden. Was toen een politieke beslissing. Maar die bouwdienst had nooit opgeheven mogen worden. Natuurlijk had het best wat kleiner gekund. Dat had best wat anders gedimensioneerd kunnen worden. Qua overheid personeel. Maar dat het Rijkswaterstaat de kennis opgeruimd heeft. Toen. Ja. Terwijl de HID bij de voordeur stond. Of de directeur-generaal bij de voordeur stond. Om te zeggen tegen de mensen die eruit gingen. Van, zouden we niet een vriendenclub kunnen maken. Om toch de kennis vast te houden voor de Rijkswaterstaat. Is natuurlijk toch een hele bijzondere ontwikkeling. Ja. En dat is eigenlijk ingegeven door de gedachte dat de grote bouwbedrijven, die daar toen heel erg trots op waren, die dat toen vertelden dat zij het al zouden kunnen. En vervolgens hebben we allerlei, en dat staat ook in het artikel in NRC, hebben we allerlei vragen aan ze gesteld, aan de grote bouwbedrijven. Risico's in hun schoenen geschoven, ja. Risico's die ze niet aan kunnen. En daardoor krijg je dus nu allerlei projecten waarin iedereen verdriet over heeft. Zowel de uitvoerende partij als de opdrachtgevende partij. Iedereen heeft daar verdriet over. Gewoon geen goede projecten. Zover er zelfs dat mensen zeggen, wij willen die projecten niet meer doen. Nou, nee. Als ik kijk naar geboorde tunnels in Nederland. Ja. Dat is met de COB gedaan, toen de tijd. En dat was een uitdrukkelijke samenwerking van allerlei grote bouwers en Rijkswaterstaat om te kijken of wij in Nederland geboorde tunnels konden bouwen. Dat heeft na het boren van die Heinde-Noordtunnel een enorme vlucht genomen. Ik zou zeggen dat het een compliment voor Rijkswaterstaat en de grote bouwers om die kennis te ontwikkelen. Ja. We staan weer voor zo'n periode waarin we weer nieuwe vragen op ons afkrijgen met nieuwe ongekende oplossingen. Waarvoor we elkaar nodig hebben. Dus Rijkswaterstaat, neem dan het initiatief samen met Rijksvastgoedbedrijf of neem met andere partijen en zeg, ja, ik ga die kennis weer ontwikkelen. Ik ga er weer wat mee doen. Maar dat zijn natuurlijk alleen maar tunnels of grote strategische projecten. Ja. In het middelmatige segment zou je zo'n MKB-convenant in lokaal, in rondom steden of in regio's van bouwen Nederland goed kunnen hebben. Ja, want het is natuurlijk wel een van onze doelen ook geweest om eigenlijk die MKB-convenanten breder over Nederland uit te rollen. Dat moet ik er wel ook dan eerlijk bij zeggen, dat is ons als bouwagenda in ieder geval niet gelukt. Nee, mij ook, ons ook niet. Albert Martinez en Sander van Meulen en ik, want wij zaten dan in een clubje om dat voor elkaar te krijgen. Maar dat is een onbezolven clubje, dus dat is... Ja. Maar dat is onvoldoende als je echt dat wil. Je zet hier ook onrecht mee. Hè? Maar als je dat echt wil, en je had het ook echt gewild als bouwagenda, dan had je dat professioneler en veel agressiever in moeten zetten. Kijk, we hebben het geprobeerd om het onder de aandacht te brengen bij alle ministeries. Hè? Dus zowel eerst bij EZK, BZK, IMW.
Weet je, dat is natuurlijk een van de grootste fouten van de bouwsector. Ik zeg het maar even heel zachtjes tegen jou, dan terug op het gevaar af dat ik een ruim oren krijg. Hè. Ja. Het is namelijk zo iets wat wij in 10 jaar lange tijd opgebouwd hebben in Rotterdam. Dat kan je niet als een soort aan-uit ergens anders installeren. Dat gaat niet. Nee. Dus het gaat er dus over dat je dan ook de cultuur mee begrijpt en inziet. Dus ik twijfel heel erg aan het ja als iemand zegt vanuit een Amsterdamse setting of uit een Rotterdamse setting of op directieniveau van dit gaan we doen, of het ja werkelijk ja is. Begrijpen ze wel wat ze nou waar precies, ze ja tegen zeggen? Ja, begrijpen ze nou wel precies waar ze ja tegen zeggen? Ja. En ik denk dat wij daar heel erg optimistisch in zijn geweest. Ja. Ons kant. Dus dat zie je te ons, want dat moeten we blijven doen. We moeten optimistisch blijven natuurlijk, want de meeste mensen deugen. Ja. Maar het is wel heel belangrijk. Het is wel heel belangrijk om in te zien dat je soms ook wel de verkeerde conclusie kan trekken als degene die een idee heeft. Ja. En dus de fouten zitten niet alleen maar aan degene aan de kant waar die ideeën gehoord worden, maar ook aan de mensen die ideeën brengen. Ja, en als je dan dus nu achteraf, ik bedoel, achteraf is iedereen wijs, maar als je het dus nu nog een keer zou proberen, wat zou je dan ook anders doen? Zou ik het woord Rotterdam vermijden? In Amsterdam. Ja. Ja, terwijl het aan de andere kant ik juist ook merkte, of dacht natuurlijk toen ook, dat het enthousiasme van jou en van Albert en dat jullie kunnen laten zien dat het werkt. Maar je hebt dus helemaal gelijk, wij zijn enthousiast. Wij zijn nog steeds enthousiast. Ja. En wij zijn nog steeds enthousiast over dit concept. En ja. We geloven er ook heel erg hard in, dat als je in het routinematige segment beter tot met elkaar gaat samenwerken, en strategisch met elkaar samen gaat werken, bewust bent van je wederzijdse afhankelijkheid, ja, dat je dan ook een beter resultaat gaat halen, die aanmerkelijk beter zijn voor de burger, voor de onderhoud, voor nou ja, wat dan ook, zeg maar. En dat je er ook een betere boterham op verdient, uiteindelijk. Ja. Dus dat is, en dat het MKB-bedrijf op waarde getoetst wordt. Ik snap niet helemaal goed waarom Bouw het Nederland niet zegt, weg ermee, weg met die amateurs die leiding aangeven, ik zet er professionals op, hè? Dat snap ik ook niet zo goed. Dus in die zin zeg ik van, kijk, hier ligt gewoon in het routinematige segment, wat 80-90% van de bouwmarkt bepaalt, ligt er gewoon een kans voor leiderschap van Bouw in Nederland. Er is een kans voor leiderschap van een nieuwe bouwagenda. Nou ja, wat wel een van onze belangrijke dingen ook constateringen zal zijn in het of oproepen of in ons slotdocument, zal ook wel zijn, het gaat niet vanzelf. En dat is ook wat jullie in Rotterdam hebben gezien. Dat is wat wij met de bouwagenda hebben gezien op landelijk niveau. Dat je deze samenwerking komt niet als je het gewoon aan de partijen zelf overlaat. Of overlaat om. Die zijn ook gewoon logischerwijs te druk met hun huidige werkzaamheden. Maar er is echt wel aan de andere kant ook altijd wel interesse als je het verhaal komt vertellen. Ja. In van, goh, oh, dit zou misschien voor ons ook wel interessant zijn. Maar om dan te zeggen, oké, ga het dan ook maar oppakken. Dan vraag je eigenlijk te veel misschien ook wel van. Ja, kijk, het gaat natuurlijk niet alleen over implementatie van nieuwe ideeën. Dat is één probleem. Het gaat natuurlijk ook over visie en leiderschap. En geloof je erin? Belief. Ja. En zie je in dat je een belang dient van je eigen onderneming. In Rotterdam heb ik met bewondering gekeken naar de MKB-bedrijven die met 10, 20, 20 uiteindelijk een kring gevormd hebben die de belangen zagen. Ja. Zo moeilijk is het belang niet te zien, zou ik zeggen. Als 20 Rotterdamse bedrijven het kunnen zien, kunnen ze het in Nijmegen en kunnen ze het in Leeuwarden en kunnen ze het in Amsterdam ook. Ja. Maar dat belang, zien van het belang en het omzetten in actie, lijkt wel ook daar gebeurt dan iets niet. Nou, als ik één ding van bijvoorbeeld bewondering kijk naar de bouwbedrijven, hè, meestal is er nog niks en in no time staat er iets. Dus ik kreeg van omzetten van ideeën naar actie, dat is hun dagelijkse werk. Dus dagelijkse werk, ja. Dat is nooit geen excuus om niks te doen. Dus als ze eenmaal een goed idee vinden, dan moeten ze gewoon schaatsen onderbinden, gaan ervoor. Ja. En dan moet je volgens mij als opdrachtgevende partij, aan de andere kant, die daar wat minder daadkracht heeft, maar wel gebruikskracht heeft, zeg maar, of gebruiksbemiddelingskracht heeft.
Ja. Goede woorden zijn. Maar in ieder geval, die gebruiken de aannemers als partner om juist die actie te veroorzaken. Wil je nou nog iets verder kwijt ook over het MKB-convenant en over de toekomst daarvan? Nou, wat ik heel erg belangrijk vraag vind, is eigenlijk bij het aanbesteden van werk, is de vraag is of je namelijk risico's als opdrachtgever risico's verkoopt, hè? Of als aannemer risico koopt. En degene die het laagste prijs biedt voor de hoogste risico's, die is dan de winnaar. Hè? Mm-hmm. Dus is het nou, moet je nou risico's verkopen op die manier? Of moet je met elkaar de risico's vooraf in kaart brengen? De risico's vooraf vermijden of reduceren? Of onder ogen willen zien met elkaar? Van we hebben een risico, laten we samen eens even kijken wat we dan gaan doen als dat plaatsvindt. Dat vind ik wel heel belangrijk. Dus die offshore-achtige manier van denken, waarin men eigenlijk risicovrij een topwork van een platform neer wil zetten, zou eigenlijk toch een beetje aan boord moeten komen ook in de onshore. Ook bij de grotere projecten. Dan krijg je geen problemen zoals IJmuiden. Dan heb je minder problemen zoals IJsselmeer of andere problemen. Dus ik vind eigenlijk dat je vooraf zicht moet hebben op je risico's. Ja. En vooraf die risico's moet benoemen. En met elkaar langs moet kunnen lopen met je aanbieders. Zodat je ook zeker weet dat je een strakker proces, een strakkere uitvoering krijgt. En niet meer en niet rollenbollend in de krant komt te staan. Met van alles en nog wat dat fout gegaan is. Dat is voor de opdrachtgever niet goed. En dat is voor de opdrachtnemer niet goed. Nee, maar dan kom je ook wel weer op het punt wat we eerder zeiden van die kennis. Hè? Die je dan dus ook wel moet hebben om dit te kunnen doen. Om dus ook de risico's in dat proces te kunnen overzien of in het project. Vraagt natuurlijk ook wel echt kennis van het project. Ja, maar als iemand binnenkomt met 30% goedkoper als laagste prijs, hè, dus de eerste 30% goedkoper dan de tweede, dan moet jij, als of je nou kennis hebt of niet, dan moet je toch afvragen van, wat is hier aan de hand? Hoe kan dat nou ontstaan? Is die tweede dan zo dom dat die 30% duurder is? Is die nou zo dom? Dat is toch voor de hand liggende, hebben we nog niks geen kennis, hè? Dat gaan we hebben nog. En dan moet je toch heel veel lampen gaan branden dat er iets aan de hand is. Ja. En wat ik ook interessant vind is eigenlijk het onderwerp vraaginnovatie. Als we zeggen we moeten naar klimaatverandering toe, we moeten naar het doel werken van emissievrij, dan gaat het over heel veel oplossingen bij vragen die we nog niet kennen. We hebben de vragen nog niet helemaal helder. Dus ik vind het wel heel belangrijk dat we onze vraaginnovatie met de relevante partijen, dat we daar aandacht aan besteden. Welke vragen zijn er nou eigenlijk precies? En welke vragen helpen de sector stapje voor stapje in de richting van de transitie die we met elkaar door moeten maken? Ja. En dan vraaginnovatie is dan heel belangrijk, omdat je natuurlijk toch praat over een periode van 2020 tot 2050. Ja. En 30 jaar overzien kan niemand. Dus niemand weet wat het einddoel is. We kunnen wel een heel spannend doel stellen, maar hoe je dat doel precies gaat halen. En als we met elkaar die vragen niet innoveren, vernieuwen, of anders gaan nadenken over die vragen, dan komen we er nooit. Dus het is heel belangrijk dat we vraaginnovatie doen en dat we op die manier elke keer inbraken veroorzaken in het gangbare. Transitie is inbraak in het gangbare. Je moet een inbraak durven plegen als een boef, als een positieve, als een deugende boef. Zeg maar, niet de ondeugende boef, maar een deugende boef. Ja. Raken wel eens plegen. En tot slot, er is een groot verschil tussen de bouwmarkt en de bouwmarkt. De BNU-sector is wezenlijk anders dan de woningbouwmarkt. En de woningbouwmarkt is weer wezenlijk maar anders dan de infra-GWW-markt. Ja. En je kan het niet op één hoop wegen. Dat lijkt mij niet goed. Nee, dat snap ik. Waar zit dan ook, want vaak, zeker de grote bedrijven, bedienen ook allebei die markten. Of drie de markten. Ja, of alle drie, ja. Dan denk je dus ook van, en in een opdrachtgeversforum zitten bijvoorbeeld ook die verschillende partijen van die verschillende. Dus er is ook iets wel wat bindt en er is iets wat wezenlijk anders is. Ja. Ja. Maar goed, natuurlijk is er veel dat bindt. Ja. Maar je moet ook wel weten wat het verschil is. Als je niet weet dat een consumers market anders is dan een captive market.
waar de consument niet zo'n invloed op heeft. Hè. De GWW-sector is de consument eigenlijk voor een deel buitenschot. Ja. De woningbouwmarkt, die consument heeft een prominente rol. Ja. De BNU-sector is dat half om, zeg maar. Ja. Die af hoe de consument erin zit. Zo zijn er tal van verschillen en overeenkomsten. Als je die niet kent, kan je ze ook niet goed vergelijken. Dan ga je allerlei oordelen vormen over de bouw. In de brede zin. Maar die passen niet op al die marktjes. Al die onderdelen van de markt. Dat moet je niet doen. Dat helpt niet goed. Nee, en waar moet je dan ook... Want heb je daar ook dan dus het beeld bij waar het dan niet goed gaat? Waar moet je dan dat onderscheid maken? Nou, bijvoorbeeld de woningbouwmarkt. Bij de woningbouwmarkt is het bijna ondoenlijk om te kijken van wie alle leveranciers zijn. Dat is namelijk zoveel. Dat is een echt versplinterde markt. Ja. De GWW-markt, de captive markt van de GWW, is nauwelijks een versplinterde markt. Je hebt weinig opdrachtgevers, zo'n 350 gemeentes, een paar overheidsdiensten en een paar provincies. Hè, dus dat zijn 500. Dat is niet te vergelijken met het aantal opdrachtgevers in de woningbouwsector. Dus op die manier... bij de ene onderdeelmarkt een haalbare oplossing is voor die andere onderdeelmarkt een totaal onzinnige oplossing. Ja. En als je dat verschil niet maakt, ja, dan gaat het niet goed. Nee. En wat ik zelf, ik zou zelf ervan uitgaan dat als je voor de bouwagenda zou ik zeggen, de meeste mensen deugen, daar blijf ik wel bij. Het gaat er namelijk over dat ik moet zien in jou wat talent jij hebt en jij in mij. Mm-hmm. Om te kijken hoe wij samen verder komen. Of je nou opdrachtgever bent of opdrachtnemer bent, dat maakt mij niet uit. Het gaat erom met welk belang zit je, doe je mee. Met welk talent doe je mee. En wil je werkelijk de energie en het enthousiasme inzetten, zeg maar, om verder te komen. En als bouwsector, als bouwagenda zou je daarop moeten inspelen, want daar speelt onderwijs en verjonging een belangrijke rol. Want ik heb toch te maken met een grijze, in mijn geval met een grijze duif. Hè. Het gaat er toch over dat je jonge mensen naar voren brengt, jong denken naar voren brengt. Dat is heel belangrijk. En ik hoop ook dat die jonge mensen die al gewend zijn samen te werken, een nieuwe KURG 2.0 oprichten, zeg maar. Dat zou ik als bouwagenda ook voor willen houden. En daarmee komt ook mijn advies voor het volgende gesprek. Kan ik ook wel zeggen tegen wie je hier moet springen. Dat is Thomas de Velde van Suitcase. Oké. Dat is een van die jonge jongens, toch? Dat is een, ja. jonge gast die meegeholpen heeft aan ook de vormgeving van Infratech nu. Dat vind ik leuk. Dat is ook weer iets die ik niet op het lijstje had staan. Maar nu jij dat zo zegt, denk ik, ja, dat is eigenlijk ook wel een goeie. Dus even te horen wat er bij de jonge mensen speelt en wat hij dan ook ziet als van hoe het is en wat er... Ja. En je hebt vitaliteit nodig. Je krijgt vitaliteit hebben van zo'n nieuwe bouwagenda, de bouwsector. De bouwsector blijft een belangrijke sector. Dus ja. Of de bouwagenda er nou is, ja of nee. Maar het onderbouwen met vitaliteit en enthousiasme, dat is toch wel heel erg belangrijk. Heel veel dank voor het gesprek. Dank voor je tijd en je kennis. Dank je wel. En tot ziens.